De justitiële autoriteiten hebben bewijs dat enkele van de recente gevallen van grasbranden in verschillende delen van Paramaribo opzettelijk gesticht zijn. Dit bevestigde justitieminister Kenneth Amoksi vandaag tegenover journalisten. Er komt een strakkere aanpak op dit vraagstuk vanuit zijn ministerie, zegt Amoksi. Ik zou het misschien voorzichtig kunnen bevestigen, want we hebben niet zo lang terug zijn, een paar dagen terug zijn enkele jongens opgebracht, eigenlijk vandalisme zou je kunnen zeggen, die inderdaad wel ter zake brandstichting waren aangehouden. Dus in zekere mate zou je wel kunnen zeggen dat er opzet in het spel is. Er zijn hierover ook vragen gesteld in onze nationale assemblee. En het blijkt dus dat die regels, de verbodsbepalingen zijn er wel, maar zonder strafbepalingen. Dus dit zal wel aangepakt worden. De boetes moeten worden opgeschroefd. Amoksi stelt dat de brandweer nog moet werken aan de inzet van hun nieuwe voertuigen. De brandweer is heel actief, moet ik zeggen. Ook ze hebben een bikersunit. Ze zijn heel actief, ook met voorlichting en ook met het befietsen van de verschillende buurten. En ook voorlichting te geven om, aan de mensen om voorzichtig te zijn met deze zaken. We hebben niet zo lang terug inderdaad 4 blusvoertuigen in gebruik, tenminste overgedragen aan de brandweer. Maar de hulpstukken om te installeren in deze voertuigen moeten nog aangeschaft worden. Dus we zijn nog niet helemaal geholpen. De bewindsman geeft verder aan dat de nieuwe voertuigen wel genoeg capaciteit hebben om de branden waarvan er melding wordt gedaan te beheersen.